achter, even achter. Ho nou. Ja. Gelijk alweer een nieuw seizoen, nieuw geluid. We krijgen een nieuwe jingle natuurlijk, hè. Wat lachen we misschien? Ja, natuurlijk. Want vanaf nu heten wij Start de Jingle, de Groot. Komt-ie. Kom nou op, doe nou. Een opening moet toch tempo hebben? Nou, kom op, doe dit. Komt-ie. Dames en heren, en dan vragen wij nu een speciale aandacht voor... De nieuwe Dik voor mekaar show! Hello, hello allemaal! Oh, wat ben jij allemaal, hè? Hello, daar is hij weer! Mensen, want we zitten weer tot op Nokkie. Nokkie. Dat gaat wat worden, mensen. Nou. En u begrijpt natuurlijk wel, nieuwe serie, Dik voor mekaar shows. Hè? Dit is nummer 1. Vorige keer was even shirtreclame, maar dit is weer een nieuwe Dik voor mekaar. En natuurlijk, een nieuwe show, een nieuw geluid. Hallo, Frits, hier is meneer De Groot. Een nieuwe show, een nieuw geluid. Hallo fans, hier is meneer De Groot, is toch een nieuw geluid? Nou, nee, we gaan... heel anders. Ja, ook nou maar. We gaan natuurlijk, want we hebben weer een bommetje. En daarom gaan we meteen beginnen met de eerste artiest. Want we hebben weer een zwikkie van die gasten bij elkaar geschraapt. We zijn er 5 uur geweest, hè, Dick? Ja, we zijn er tijd, dat heb ik net allemaal al gezegd, De Groot. Hè, mag nou even? Vader Abraham heeft ondertussen alweer 3 nieuwe platen gemaakt. Zoals ik net al zei, we beginnen met de eerste artiest. En dat is De Groot. Ja, dat is De Groot. Dat ben ik nee, dat ben je zelf, hoe kom je? Ja. Wat krijgen we? Nou, de nou gaan we wat krijgen. De spreuk, Dick. Ach, natuurlijk! De spreuk! Daar komt-ie, hoor. De spreuk van deze week. Nou, ben benieuwd, hoor. Als er 1 schaap over de dam is... Ja? ...loopt hij op het damrak. Nou, dat sloeg dus er nergens op, dus we gaan nu toch eigenlijk beginnen met de eerste artiest. En dat is De Groot. Dat zijn er 2, Dick. Ach, dat zijn er 2. Wat leuk, 2 mensen daarbij. Oh, daar komen ze al. Goedemiddag, heren. Zo, ze hebben nogal wat instrumentarium. Heren, voorzichtig. Is dat juist uit voor de orgel. Ja, wat een toet dat hele orgel is gevallen. De Groot, help even daar. Ik zal eens even kijken. Kan u nog heel krijgen, denk u? Nou, ik zal proberen. Zal ik u even helpen, meneer Linko? Nou, als u hier zo opzet, zo. Ja, die draadjes hangen, ja. Hij zal niet meer klinken zoals het hoort, denk ik. Ik zit een hele deuk in die spiegel, kijk. Een hele deuk in. Dames en heren, ik vraag dus uw aandacht voor de Linko's. Wacht even, Dick, ik moet de stekker nog even. Ja, jongen. Ja, klaar hoor. Oké, nou, kijken wat we ervan kunnen maken. Dames en heren, de Lenko's op het elektronische orgel. Nou, het is niet meer wat het was, hè. Het is absoluut niet meer wat het was, hè. Het klonk echt massaal, maar dat is het nou niet meer, hè. Oh, nou houdt hij daar helemaal mee op. Nee hoor, maar doen we niet meer. Nou, dat is jammer. Dan gaan we verder met de volgende artiest. En de volgende artiest... Ik had dit toch wel even... Goedemorgen, meisje. Daar ben ik, hoor. Daar is over jou. En Beb en Toon. Goedemorgen. Wat is het tijd geleden? Nou, dat is zeker lang geleden, hè. Nou ja, we zijn weer, hè. Het nieuwe seizoen gaat weer beginnen. Dat blijft dat het weer afgelopen is, meisje. Wat een puinhoop. Daar is mijn koffie. Bekend geluid, mensen. Nou, dat kan je wel zeggen, zeg. Nee, wat ik zeg wou, is die neut van mij al gedraaid? Die is er zeker al geweest, hè? Geef mij maar een neut. Nee, Ome Joop. Zullen we dat even doen, jongens, op begin? Dan even de nieuwe plaat van Ome Joop. Ja, moet dat? Ja. Hoezo moet dat? Moet dat, vraag ik gewoon. Ja, natuurlijk. Ome Joop moet. Oh, moet u, Ome Joop? Ja, natuurlijk. Als hier de tweede deur linksom, hier. Ja, hou nou toch op. Hé, hey, nou, hoor, die mooi. Let die plaat op De Groot, Ome Joop. Dames en heren, hier komt dan de nieuwe plaat van Ome Joop. En natuurlijk, u kent hem allemaal. Geen mij maar de grote hoop. Je wil naar een kroegje op de hoek. Want als je in een kroegje zit, dan zijn je zorgen zoek. Dan gaan we weer een beetje. Dat is mijn neus en Ome Joop.
vragen vaak aan mij, wat wilt u drinken, ome Joop? Dan zeg ik, ach, een neutje, dat is niet duur en niet goedkoop. Zo zit ik dan te drinken, soms een stuk of 10 of 11. En als dit dan niet anders kan, betaal ik ze nog zelf. Zeg alle mensen, geef mij maar een neus, zeg ome Joop, geef mij maar een neus. Geef mij maar een neus. En word je meteen, zeg ome Joop, en word je meteen. En word je meteen. Dan heb ik wel leuk, zeg ome Joop, dan heb ik wel leuk. Dan heb ik wel leuk. Geef mij maar een neus. Langzaam. Ja, natuur! Belachelijk, zet die de plaat, zet die plaat normaal! Wat dan doen we? Geef mij maar een neus! Geef mij maar een neus! Geef mij maar een neus, mensje! Luister in mij, zo, dat was wel even gezellig, hè? Met die neuten zo van over je open, hè? Gezellig! Nou mensen, dat leek een minuut de hoogste tijd voor het volgende. Zullen ze hem nog even een keertje draaien? Ja, ik heb niet genoeg op de radio komen wezen. Nou, over Joop, wacht nou even, hè. Even eerst wat anders, want er zijn nog meer artiesten, hè. Nokkie, nokkie, nokkie. Nokkie, bommetje. Ja, natuurlijk bommetje. Oh, wacht even, het is natuurlijk de hoogste tijd voor over Joop. U voelt hem al aankomen. Toch niet voor die amateur ook, hè? Ja, natuurlijk, over Joop. De amateur ook. Ome Joop met zijn amateur. Ja, dat horen die mensen zelf ook wel, joh. Goedemorgen, meneer. Daar ben ik dan weer met die flauwe gul, met die amateur ook. En wat ben ik nou weer helemaal voor van huis gekomen, joh? Dat is heel leuk, ome Joop. Ja, zo hoor. Dat is Willem Duin. Oh, Willem Duin? Nee, toch? Willem Duin. Oh, ik schrik. Wat komt hij doen? Je komt een liedje zingen en het is heel leuk, ome Joop. Nou, dan zal je wat wezen, meisje. Ome Joop, ik heb ook gehoord dat het speciaal voor u gemaakt is. Ja, dat heb ik ook gehoord, zeg, ome Joop. Dat is ook zo, Bert. Oh ja? Je hebt een speciaal liedje over ome Joop geschreven. Oh, nou, dan zal je wat wezen, meisje. Laat maar eens horen, Willem. Komt ie wel, ome Joop? Ja, ik hoor nog niks, hoor. Gaat hij zingen nou? Met je grote handen. Wie ik? Een bek vol gouden tanden. Ja, het gaat over u. Oh! Stuiver in je zak. Nee, kun je mijn geldje lenen, figuur? Wat wou je nou beginnen? Nou, ik wil een kroeg beginnen. Ik zou maar wat verzinnen. Leuk, helm, ja. Een kroeg. Oude zak tabak. Oude zak tabak. Nee, nou wordt die mooi! Ik rob hem in mijn kast! Nee, nou wordt die helemaal lekker! Nou, zal die even vrijwel, kom hier! Kom hier, zo! Nou wordt die helemaal vrij! Nee, nou wordt die dood! Nee, nou wordt die dood! En ik mag nog. Hallo, kan dat wat rup? Makkelijk, hè? Ga gewoon door met zagen. Ja, nou, hoe nou maar? Ja, het podium moet overuit. Toestand, hè? Het hele podium leg in elkaar. Ome Joop wordt even kwaad. Moet helemaal opnieuw getimmerd worden. Ome Joop met zijn verzoekhoek. Daar is de koffie. Ik kan niet eens meer op. Ome Joop met zijn verzoekhoek. Hé, hey, ja, meisje, daar ben ik dan weer even. Goedemorgen, hé. Hey, deze keer is in de verzoekhoek. Waar komt er, joh? Ja, zeg je nog even maar onderbreken, hé. Wat nou weer? Oh, dat is meneer Van der Linkos, ome Joop.
Van de Linko's? Ja, ik neem mijn orgel is net gevallen. Vind ik een beetje vervelend. Nou heb ik een opname bij me. Dan kun je horen hoe het orgel normaal behoort te klinken. Ja. Er wordt gespeeld door Jan Jansen. Zal je hem even laten horen hoe hij normaal klinkt? Ik zet hem al even op. Hoor. Nou, dat belachelijk, hè? Dat was één exemplaar. Hoor je wel? Zo klinkt hij normaal. Ja. En ik heb dit. Hoor je het verschil? Dat komt natuurlijk omdat hij gevallen is. Hè? Dan krijg je dit van. Als u even een krapje geeft aan de andere kant. Dat helpt niet, hè? Nee, inpakken maar jongens, inpakken maar, het wordt niks. Zo even naar de dealer, even mee naar de dealer. Ik denk dat er wat los zit. Ja, dat denk ik ook. Oh! Wat gebeurt er nou allemaal, zeg? Zo, dan hoef ik niet eens meer mee naar de dealer. Gezellig, jammer van het orgel, hè, Dick? Ja, jammer van het orgel, even. Nou ja, moet u even luisteren. Lijkt me even leuk om... we gaan iets heel anders doen. De groot, zeg je even wat er komt. Er komt iets heel anders, mensen. Iets belangrijks. Er komt een bedelaar. Ja, harde actie komt er, hè? Een bedelaar. Een bedelaar, zo noem je. Dan komt een belachelijke. Dat is een actie. Een bedelaar. Je zegt dan niet, er komt een bedelaar. Collecte. Ja, natuurlijk, bedelaar. De collecte dus. En als je aan een collecte denkt, waar denk je dan aan? Gert van Brakel. Hoezo Gert van Brakel? Die haalt ook altijd op. Die haalt ook altijd op, wat geld? Nee, zijn neus. Zoals ik al zei dus, als je aan een collecte denkt, dan denk je natuurlijk aan vader Abraham. Want u weet, dat is een grote actie, hè? Vader Abraham is bezig met een actie. En dat is een actie ten bate van het goede doel. Want de groot zegt het even. Vader Abraham wil dat er meer Nederlandse plaatjes op de radio. Meer Nederlandse plaatjes? Ja! Dus laat ik van mij thuis die kabel gelijk doorhakken. Ja, maar u zingt zelf toch ook in het Nederlands, ome Joop? Ja, maar ik luister er niet naar. Nou, vertel nou even van die actie, dat is toch belangrijk? Nou, eigen zender wil je. Eigen zender? Ja, dus je krijgt nou Hilversum 1, familiaal. Ja? Hilversum 2. Gesproken woord. Gesproken woord. Hilversum 3. Popzender. Ja. Dat wordt de popzender. Hè? Hilversum 3 pop. Hè? Ja, ja. Hè? Henk stopt die gitaar. Hè? Hilversum 4. Klassiek. Oude liedjes van toen. Hè? Schubert. En daarnaast Hilversum Bram. Dat is nieuw. Hilversum Bram, Nederlands. Met alleen maar vader Abraham. Dus de hele dag door krijgt die vader Abraham. En hij heeft dus om die zender te bekostigen, heeft hij een nieuw Giro-nummer geopend. Hè? De grootste is het toch, hè? Ja, en hij heeft speciaal een plaatje gemaakt. Tuurlijk. Hij maakt overal een plaat van. Ja, overal wordt een plaat gemaakt. En een plaatje kost 6 gulden. Iedere aanslag die binnenkomt, rang, wordt gelijk weer een hit. Ach, wat leuk, is er een Giro-nummer geopend? Ja. Ja, vader Abraham, weer een Giro-nummer geopend. Je kan hem geen brief sturen of rang, het wordt weer openbaar gemaakt in de groeven. Nou, en dat Giro-nummer, daar is een plaat en dat, daar komt. Ja, en die plaat die opbrengt, die gaat voor de helft gaat die naar vader Abraham zelf. Ja, natuurlijk. De helft pakt hij zelf. En de andere helft is voor Hilversum Bram. Dat wordt dus Hilversum Bram. En er is ook een motto, de jingle, even horen de groot. Geen Engels gram op Radio Bram. En hier komt het Giro-nummer waar u op kunt starten voor Hilversum Bram. Daar komt hij. Hij geeft hem zelf. Hè. Het is een plaat. U kunt hem dus kopen in de winkel, deze plaat. Als u het Giro-nummer dus niet zo snel op kunt schrijven, kunt u altijd de plaat kopen en dan een paar keer draaien. Komt zo. Geen Engels gram op Hilversum Bram. En hier komt het Giro-nummer. Ja! Ja, schrijf gelijk even mee. Kijk ook! 9, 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 9
vader Abraham? Ja, maar kind niet bij jou zo, hè? Kind zo niet bij jou. Nou, let op, dan komt hij weer, hè? 9, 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 9
9, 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
niet op. Ik heb 6 vrienden, mijn vader meer, dacht ik. Jawel, Bip, maar misschien kun je het dan aan Pierre Kapner vragen of je het op zijn rekening mag zetten. Oh, op de rekening van Pierre kan dat ook? Ja, dat kan ook. Hallo, ja, vader is dat Abraham. Zo, is dat een beter ja, nummer? Ja, dat is een korte nummer, oh, dacht fijn. Ik. Hè. Ja. Vader, kunt u even het nummer doorgeven? Die gooi ik weg. Ja, die kan weg. Even uw privé-nummer. Hoe is dat? Waar moeten we dan op storten? Hè? Op 538. Ah! Waarop, Bip? Kan u nog één keer zeggen? Op 538. Luistert u naar de logo-schietje? En daarin is het nu de hoogste tijd geworden voor... De verzoekhoek. Nee, dat komt zo. De geloof, we hebben even belangrijke personen, hè? Ja, er is iemand die bolpen. Daar is de koffie! Ja, Arie, we hebben nou allemaal geen tijd voor. We kunnen nou niet uitgebreid. Ach, lekker bakje koffie aan te blijven. Dat was de koffie. Mooi, we hebben dat weer gehad. Dan heb je snel genoeg. Ja. Maar we hebben een interessante man, namelijk een vertegenwoordiger in balpennen. Ja. Dat is ook interessant, hè? Balpennen is ook een hele fabriek natuurlijk. Dat is meneer Van Veen. Dat is meneer Van Veen. Ja, inderdaad. Goedemiddag. Ik vertegenwoordig balpennen. En ik heb er wat meegenomen, zodat u eens kan kijken wat voor soorten er zo wel zijn. Ah, dat lijkt me interessant. Heen om mee te schrijven. Oh ja, dat is makkelijk. Eén voor door de week. Oh, door de week, ja, natuurlijk. Eén met moedervlekken. Ach, die maakt vlekken. Ja, eentje in reserve, onopvallend bij de hand. Ja. Al te makkelijk. Eén voor hoofdtijdavond. Mooie pen, zeg. Eentje voor de sier. Oh, nou, dat is een... Die doet het niet. Eén om bij te slapen. Oké, okay, wat doet hij? Oh, die geeft licht. Eén zo nu en dan alleen voor je plezier. Ja, natuurlijk, dat is altijd makkelijk. Voor je plezier, een pen. Ja, voor je plezier. Ja, zeg, wat heb jij dan plezier in? Nou, ik heb een pen. Ja. Een ander hier, weet ik veel. Met een pen. Wat ik vraag wou, die pennen, zitten nou nog veel verschil in? Ik bedoel, je hebt hele dure pennen, maar schrijven die beter of hoe zijn ze? Zijn allemaal hetzelfde. Oh, zijn ze allemaal hetzelfde? Nou, dan neem ik wel een potloodje, meentje. Dan is er nog even iets leuks, want u weet wel, Herman van Keken, weet u wel. Die kent u toch wel, ja, dat is even weer wat anders dan Herman van Veen. Maar Herman van Keken van die wegrestaurant. Zo, hoe zit het nou met mijn verzoek ook, mensen? Oh, even wachten nog, over Joop, even wachten. Even tot na de koffie. Want we hebben... Tot na de koffie? Ja, tot als we koffie gedronken hebben. Nou, zal ik even gauw gaan zitten dan, hè? Ja, schiet hem maar, Joop, want ik moet de verzoek ook nog doen. Kan nou even stil zijn! Ja, je zoals... had het over wegrestaurants. Ja, daar heb ik heb het ook. Ik eet het ook wel eens. Ja, ik heb het ook gehoord hoor! Mensen, ho nou even! Wel, wat komt er nou doen? Dat ga ik vertellen! Oh ja. Was dus Herman van Keek, en die heeft vorige keer had hij een plaat gemaakt, die kennen u allemaal al wel. Ach, natuurlijk, was dat niet van Papi, loopt toch niet zo snel of zo? Ja, geloof me. Ja, Papi loopt. En dat ging zo, hè, ze even laten horen. Papi loopt toch niet zo snel? Oh ja, hij kent hem weer. Ja. Papi loopt toch niet zo snel, hè? Wat zag dat toe? Want ik ben al zo moe. Papi loopt toch niet zo snel. En het leuke is, hij heeft nu een vervolg gemaakt. Een vervolg gemaakt op deze plaat. Papi loopt toch niet zo snel. En in plaats van snel lopen, zegt hij nu, Herman. Had je echt niet even kunnen wachten? Voor de eerste keer in het nieuwe seizoen zijn we hier dan met de nieuwe aflevering van de 30 seconden van meneer De Groot. Daar komt ie, dames en heren, uw, mijn, onze enige echte meneer De Groot. Ja, ik wil het niet. Nou, wat gaan we om eens deze? Wat had dat nou net? Hé, Nak, schiet je maar joh met die koffie, die halve zo is al met zijn 30 seconden bezig. Nou, ik kom eraan hoor, ik ben druk bezig. Ja, hallo fans, hier is meneer De Groot. Daar ben ik al. Nou,
Nou, ik zal hem weer niet meer gaan zitten, hè? Nee, nou wordt hij mooi. Hallo. Nou wordt hij wel even lekker, zeg. Schiet je een beetje op, dan gaan de pingels erin. Hallo, Frits, hier is meneer De Groot. Zeur iedere keer. Oh, mijn Joop, luistert u ook even mee? Ik niet. Ik heb weer een hele hoop leuke raadsels. Oh, dan krijgen we dat weer, mensen, de raadsels. Nou, hou je maar aan je stoelpoten vast, hoor. Dat wordt onderuit geleiden, hè. Ja, dan komt de eerste. Dan komt de eerste al. Was het de laatste maar. Het zingt. Het zingt. En het is bij de politie. Nou, hou je vast, hoor. Hou je vast. En Saskia en Recherche. Wat een giller, hè. Wat een giller, hè. Je komt er niet meer bij, hè. Saskia en Recherche. Nou, ja, oh ja, daar komen er nog meer, hoor. Het zingt en dat gaat nog wel even door. Het zingt en het slaapt onder een onder vuile hoor laken. Hoor eens, wat een gestapel. Nou, wat doen ze nou? Het zingt en het slaapt onder vuile lakens. Ik weet het niet, ik geef het al meteen op. Het is vies bed list. Vies bed list? Moet je niet lachen? Oh, ik heb er nog meer, hoor. Ja, het zal wel, houd niet op, hè. Was er maar om, hè. Nou, kom op in die flauwekul, was maar om, was maar om. Filmster die gek is van motorrijden. Nou, wie, wat, waar, waarom, hoezo? Shane Honda. Shane Honda, nou ben ik het weer dat zat, hoor. De bonus nog, hè. Oh, komt de bonus ook nog. Nou, wie heb hem nou weer gewonnen, de bonus? Het is twee. Ja, het zal. Ada en Dick. Ada en Dick. Platenkamp, alleen de naam al. Goede straat 51. Ja, wat maakt dat nou? Wie? Kom op met die dingers, wat en is Utrecht. Het? Nou, het is schelend, heb een bril. Nou, wat? Het zingt en je kan het in elk goed restaurant aantreffen. Ja, nou, wie, waar, hoe? Henk Wijnkaart, mensen, we gaan lachen. Dat was het dan weer. U heeft weer geluisterd naar een nieuwe aflevering van de Lachen Buurt Giet Show. Vanaf heden heet de... Hoop nou even de groot. Wat is er nou weer? Wat is er nou? Dat ik de productie had. Dat is toch onbelangrijk te groot dat jij de productie had. Ik wou alleen even zeggen dat dit dus een nieuwe aflevering was van de Lachen Buurt Giet Show. En vanaf nu heten we weer gewoon de Dik Voor Mekaar Show. Dat was het dan. Goedemiddag. Hoi, meneer. Oh, dat is wel even lekker. Ik leuk niet mis. Ik leuk wel lekker mis, beetje.